En de krokodil. Dit is mijn knuffel, Aapje. Kijk, hij kan ronddraaien. Zie je wel? Oho! Leuk hoor, Nina, dank je. Knorretje, nu mag jij je speelgoed laten zien. Oh, fijn! Dit is Kwakkie de eend. En ze doet kwak. Oh, mijn krokodil doet hap. Wil je het laten zien dan? Oh. Kijk. Hij is mooi, hè? Mm. Wat een prachtige krokodil, Daan. En ook een mooie Kwakkie de eend, Knorretje. We hebben tijd voor nog één knuffel. Wie bracht jij mee, Nijntje? Mijn beer, natuurlijk. Hij houdt van dansen. En springen. En van knuffelen. Oh, ik kan wel zien dat jij heel veel van je beer houdt, Nijntje. Zo, deze speelgoeddag op school zit erop. Tijd om naar huis te gaan. Stop je speelgoed maar weg en haal jullie jas. Blijf hier maar rustig zijn. Zo. Veilig in de tas. Oeps. Ga naar huis. Rennen. Tot morgen. Dag, Nina. Dag, Nijntje. Tot morgen. Mama, mama. Beer vond het vandaag zo leuk op school. Ah, is dat zo? Oh, nee. Dat is niet mijn beer. Dat is de krokodil van Daan. Nee, toch. Je hebt per ongeluk Daans tas mee naar huis genomen en dan heeft Daan de jouwe. Geeft niet. Jullie kunnen morgen weer ruilen. Morgen? Maar ik zal mijn beer missen. En Daan zal zijn krokodil missen. Dat is waar. Ik zal op de krokodil van Daan passen en dan mag jij op mijn beer passen. Zo mag ik het horen. Maar ik vraag me af hoe je voor een krokodil moet zorgen. Je moet ze knuffelen. Oeh, ze prikt een beetje. Misschien houden krokodillen niet van knuffelen. Maar waar houden ze wel van? Dat gaan we uitzoeken, krokodil. Wat ben je aan het doen, Nijntje? Ik ga een stukje wandelen met krokodil. Maar ze past er niet in. Ik geloof niet dat krokodillen wandelen in een wandelwagen, Nijntje. Huh? Oh! Krokodil hoeft niet in de wandelwagen. Ze heeft haar eigen wielen. Zo, klaar, krokodil? Hop, kom maar. Hop, hop, hop. Kijk, krokodil. Dit is de sofa. Die zit heel lekker. Hop, hop, hop. En dit is dan de trein. Ze heeft een mooie jurk aan, vind je ook niet? Hap, hap, hap. Oh, hallo Nijntje. Wie is dit? Dit is krokodil, papa. Ik ben op hem aan het passen, voor Daan. Leuk om je te ontmoeten, krokodil. Ik heb net even met haar gewandeld. En nu heeft ze heel veel honger. Zo, dan is het maar goed dat het etenstijd is. Mmm. Hou je niet van wortels, krokodil? Misschien houdt ze wel van erwten. Oeh. Nee, ze houdt ook niet van erwten. Hé, hey, ze houdt toch van erwten. Oh, inderdaad. Zo, dat is een mooi deken. Sst, krokodil slaapt. Ah, ja,
Ze heeft een drukke dag gehad. Je hebt erg goed voor haar gezorgd. Slaap lekker, Nijntje. Slaap wel, mama. Slaap lekker, krokodil. En slaap lekker, beer in het huis vandaan. Waar blijft ze nu? Daan! Hé, Nijntje. Kijk! Krokodil! Jij had ze! Ik heb er goed voor gezorgd. We hebben een wandeling gemaakt en ik heb ze erwten gegeven. Dank je, Nijntje. Ze houdt niet van wortels, maar wel van erwten. Echt waar? Dat wist ik niet. Mag ik beer nu terug hebben, alsjeblieft? Ik heb je beer niet. Dat is mijn beer toch niet? Nee, het is de kwaakeend van Knorretje. Maar waar is beer dan? Nijntje, Daan! Kwakie! Hallo, Kwakie de eend. Maar waar is beer? Hier natuurlijk. Oh, beer! Ik heb je zo gemist. Ik heb heel goed voor hem gezorgd, hoor. Dank je wel, Knorretje. Dat is lief van je. Geen probleem. Ik vond het leuk om op beer te passen, maar ik hou het meest van Kwakie. En hij houdt ook van jou. Kom mee. Kom mee, krokodil. Kom mee, Nina. Kom maar, hop, beer. Hop, hop. Ik dacht dat het gisteren speelgoeddag was.